en heren, it is the full moon lezing for December. It is for the vuurmensen. This is voor de ram, leeuw, boogschutter en Ophiuchus. Oké. Je moet even gaan kijken als je bent geboren 6 uur 's ochtends of 6 uur 's avonds. Eerst doen wij de zon, dan doen wij de moonmensen. Dat betekent dat je was geboren door de dag of 's nachts. Oké. De problematieke situatie is dat een heleboel mensen is niet achtergekomen wat een ramli of boodschatterman heeft gedaan. Oké. Problems voor deze man. Dus mannen 50 jaar en ouder, dus is een problematic full moon voor jullie, omdat dingen komen uit. Bank Financial Institution recognize wat is gebeurd. Heleboel geld is vermist. Ja, heleboel geld is vermist. Mensen is nou, ging even kijken, omdat heleboel geld is vermist. En het heeft mee te maken met zakenman en dat soort dingen. Problematische situatie, dat gebeurt. Mensen recognize dat een boss, een supervisor of een man heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. Mensen recognize deze man heeft gelegen en bedrieger. En nou, we zien een situatie waar daar is some sort of geluk komt op voor u en je partner. Omdat mensen recognize dat mensen zat niet de waarheid te spreken. En some sort of geluk komt op. Oké, dus dat is best wel goed. Dus wat zien wij hier is dat een heleboel van jullie had some sort of a problematic situatie met een waterman, weeskal of tweelingvrouw. Die is nou van op de hoogte en recognize de logens en deceptiveness van deze persoon. Oké. En nou, deze persoon staan gewoon echt zoiets als, ja, ik laat het even gaan, we zien het wel, oké? Dus we gaan even kijken, de zonnereis in mensen. Deze periode heeft mee te maken met verdriet. Verdriet met een waterman, weeskal of tweeling. Mensen gaan echt achterkomen dat deze waterman, weeskal of tweeling persoon had niet de waarheid gesproken. Dit is over geheim, over some sort of ja, ik ken corruptie. En je bent blij dat de corruptie is nou out. Dat mensen had niet de waarheid gesproken. En dit heeft mee te maken met overheid instellen en dat soort van ding. Ik ken corruptie met mensen dat zitten liggen en bedrikken. Omdat ze hebben iets gedaan en de waarheid is nou boven water. Dus sommige van jullie, some sort of communicatie dat je krijgt van iemand, dat is een waterman, weeskal of tweeling, is niet goed en die spreekt de waarheid niet en je komt daarachter. Dan zien wij some sort of a situatie waar mensen komen achter dat een weeskalvrouw en zijn kinderen sprak de waarheid niet. Deze weeskalperson en zijn kinderen hebben de waarheid niet gesproken en doordat komt jullie succesvol overkomen een situatie omdat mensen recognize that there was some sort of a fraud speling that is creëerd. Daar is some sort of a fraud speling wat een ramli of boodschatter person of een waterman, weeskal of tweelingvrouw heeft gedaan. En daar krijg je geluk van een zeer ongelukkige spelling met deze vrouw en zijn kinderen of deze vrouw en zijn zus en broer of deze vrouw en zijn partner heeft gelegen en bedriegen. Mensen is nou van op de hoogte en recognize wat precies is gebeurd. Dan zien wij logens en deceptiveness van mensen in authority. En de waarheid is nou out, omdat mensen hebben alle data en informatie en recognize dat iemand of zijn macht verbruiken en heeft gelegen en bedriegen en zeggen en geef data en informatie dat was niet waar. En ik zie dat een heleboel van jullie recognize, hey, mijn boss sprak de waarheid niet. En je pakt deze persoon aan het, omdat je recognize dat deze persoon sprak niet de waarheid. Dus het is een situatie waar je je man zijn, dat je man heeft tegen jou gelegen en je pakt hem, omdat je hebt data en informatie en je laat zien, hey, ik weet het niet als je denkt dat de wol is over mijn hoge, maar ik zie dadelijk door de onzin dat is hier aan de hand.
En ik zie dat een heleboel van jullie, als je bent in een relatie of zo, je gaat even achterkomen dat je partner spreekt de waarheid niet. Oké? En je gaat jezelf even gewoon, je gaat gewoon opzij staan en recognize dat, hey, ik kan deze persoon niet vertrouwen. Deze persoon mag ik niet vol vertrouwen in, omdat deze persoon is niet eerlijk en oprecht. Oké? Het is een situatie dat gaat zo uitbondigen. Oké? Dan zien wij hier waar mensen recognizen wat een Ramli of boodschappenman heeft gedaan. Deze Ramli of boodschappenman heeft een heleboel rijkdom afgenomen van een stiermaker of steenbokpersoon. Deze man is een criminal. Deze man heeft een steenbokpersoon opgelegd heleboel geld. En Jupiter is nou in Steenbok omdat mensen recognize dat deze man heeft geliegen en bedrieger en heeft een heleboel geld van een Steenbok persoon genomen om de valse benodigdheid dat deze persoon hij gevraagd om dit te doen en mensen komen achter dat de man is mentally disturbed, oké? Dus is de situatie, misschien is je vader of je man en je staat stevig in je schoenen dat hij moet je rijkdom even gaan teruggeven. En ik zie dat mensen gaan echt keihard opstarten. Dat is een situatie waar deze man heeft gelegen en bedrikken en zegt dat jij heeft zich gevraagd of een stiermaker of steenbok heeft zich gevraagd om iets te doen dat was niet waar. Mensen recognize dat de man is zeer disturbed, oké? Echt, ik vind het niet normaal. De laatste tijd mensen is als even, en ik denk dat mensen was altijd zo, maar met de situatie, Een heleboel van jullie nou komen achter dat een corporation institution, je hebt je vraagteken bij een corporation institution. En het is zo, het says, ja, ik weet het niet meer. Ik weet het echt niet meer. Ik weet niet wat ik moet hierover nadenken over corporation institution. Dit is een situatie waar sommige van jullie vinden. So it says, spreek de mensen de waarheid over. En de virus en de lockdown. Heleboel mensen zitten om zichzelf af te vragen, klopt dat? Heleboel mensen. Ik zie dat het wordt zo verdrietig voor mensen. Omdat mensen is zo het says, ja, dit is gewoon vreselijk. Spreek mens de waarheid. Klopt wat men zegt. Oké? En een heleboel mensen gaan vraagtekenen hebben over overheid institutionaal en dat soort van dingen. Dus ja, door de corona, mensen is zo het says, ja, ik weet niet meer wat is waar en wat is niet waar. Dat is wat gaat gebeuren. Mensen gaan denken, ik weet het niet meer, wat is waar of niet waar. Oké? Ik ga het even kijken aan de moonrising mensen. Moonrising mensen, je gaat soms soort van beslissing maken. Als je gaat door met de corporation institution, you recognize dat mensen zijn niet oprecht. En sommige van jullie is zo, it says, hey, ik zie het wel, ik heb geen zin. Hier in een situatie, ik zie het wel. Het is een situatie waar sommige van jullie is zo, het says, laat de kerst even bij. Ik moet even in mezelf vanwege doordat, ja, ik moet een beslissing over een situatie even gaan maken. En zo het says, ik wil even in mezelf. Ik wil even bij mezelf. Ik wil niet veren. Een heleboel mensen gaan even recognize dat ze wil kerst niet veren. Ze vindt zo, het says, heleboel dingen gebeurt dat ze beginnen nou om zichzelf af te vragen over bepaalde instelling, bepaalde situatie. Oké? Dus ik zie dat is en het is niet, het is een tijd dat als jij bent zoals, ja, ik weet het niet meer. Oké? Verdriet is hier. Heleboel verdriet. Heleboel van jullie mannen is verdriet. Jullie mannen is thuis. Je bent zo niet lekker. Verdriet over je bedrijf. Dik over werk. Verdriet thuis is zo het says. Heleboel mensen gaan zichzelf kwijtraken in deze tijd. Oké? En daarom zeg ik tegen mensen, blijf bezig. Want geloof me, in deze tijd kan je gewoon zo
jezelf kwijt geraakt, oké? Daarom moet je bezig blijven, bezig blijven. Want veel mensen is verdrietig dat ze moeten thuis blijven. Ze kunnen niet op vakantie, ze kunnen niet even weggaan verkeersen. Weet je, alles wat ze hebben ze moeten alles opgezet. En het is een tijd waar er is zoiets als, je moet geestelijk heel sterk om door deze tijd door te komen. Dus blijf bezig, dames en heren. Omdat ik zie dat heel veel mensen gaat even gepakt en getrapt in verdriet. Weet je? Dat je wil niet veren en dat soort van dingen. En als je wil niet veren, ik kan zeggen, ja, omdat ik zie niks wat om te veren met deze tijd. Echt waar. En het wordt even moeilijker volgende jaar. Een heleboel van jullie gaat even achterkomen dat soms hadden we samenwerken of mensen zitten gewoon jou op te lichten, weet je. Het is zoiets als je wordt keihard, maar mensen zitten te heten van je eigen creativity. En ik zie dat sommige van jullie is zoiets als nee. Hey, nee, dit gaat niet gebeuren. Au, mouw op, hier, nou. Dit gaat echt niet gebeuren, weet je. Het is zoiets als je zit keihard alles om te doen. En iedereen zit van jou te vreten. En het is zoiets als, nee. Ik wil mijn rijkdom terug. Ik wil wat is achtergelaten voor mij. Ik wil mijn spullen terug. Ik zie dat je recognize dat mensen en family zit je gewoon te nemen, alles van je af te nemen. En ik zie dat het is een jaar dat je staat en je staat stevig in je schoenen en zegt, nee, niet meer. Het is nou over, is goed, toedeledokie, ik hoef geen vrienden te zijn. Zo lukt het bij mij niet. En het is een situatie waar sommige van jullie recognize dat ja, het gaat te ver. Het is altijd dat je moet bij mij komen. Of het is altijd dat en sommige van jullie vinden, nee, ik hou me hier op. Heleboel deceptiveness, leugens, deceptiveness, communicatie, leugens, deceptiveness, allerlei dingen. Ik zie dat sommige van jullie staan zoiets als, ik hoef niet naar de nieuws te luisteren. Ik wil gewoon even iets anders gaan doen. En ik zal zeggen, koop heel veel boeken. Altijd. Je wordt wijzer, meer informatie dat je leest, weet je, om gewoon jezelf uit deze verschrikkelijke cares uit te komen, oké? Omdat je gaat even recognize dat mensen is niet eerlijk, oké? Het is zoiets als, Jezus man, hoe kan je met jezelf leven? Echt waar. Soms zit ik en ik luister naar mensen en ik denk, wow, oké. Alright, that is your forologer. Ik kan daar niet daarop. Maar je gaat even recognize hoe mensen, zoals als mensen hebben het kwijtgeraakt, weet je. En daarom zeg ik, lezen is goed, blijven bezig, spelletje doen, omdat je essen verbergt, oké. Als je zit in de depressie, dat heeft een effect op je psychic, je physical psychic, je mental, je denkbel, je essen. Dus je moet blijven doorgaan, blijven bezig, oké? Basic, oké? Daarom heb ik ben zoiets als, ja, ik heb geen tijd voor vrienden. Ik ben bezig altijd. Ik heb, als in mijn rusttijd, ik kan luisteren naar iets of ik kan lezen. Dames en heren, het is niet te veel om te lezen. Lezen is zeer, zeer, zeer belangrijk. Omdat met deze depressive time, je komt out of je eigen zelf. Weet je, als je gewoon zit en niks, je wordt gewoon moe. Je moet lekker even gaan buiten lopen als je kan. En lezen, het is zeer belangrijk met lezen, oké? Heleboel van jullie gaat focussen op je relatie. Je gaat focussen op bouwen je relatie. Je gaat even focussen op connecten met diegene dat je houdt van. Dus ik zie, veel van jullie gaan even op zoek naar je ouders. Even bij je ouders en dat soort van dingen. Ik ga je best wel helpen, omdat mensen ga je echt steunen, weet je. Dus als je heel veel van jullie gaat even richting je ouders, even richting meer tijd met je partner en dat soort van dingen. Je gaat werken aan je relatie in deze tijdspan
vanwege dat een heleboel van jullie gaat recognizen dat de rest van de wereld is as gek als een door. Je gaat gewoon focussen op de mensen dat je houdt van, oké? En dat is goed. Dames en heren, het is zwaar. Ik ga niet zeggen dat het is niet zwaar. Een heleboel mensen is zoiets als Jezus. Het is verschrikkelijk. We kunnen dit niet doen, we kunnen dat niet doen. En het wordt een bleek kers, weet je? Zeer bleek kers. En voor de mensen dat is even aan de rand om, weet je, dat je bent echt on the rand, zoiets als ja. Inadem. Oké, ga even yoga. Er is heel veel op YouTube yoga. Begin je eigen YouTube kanalen. Doe iets. Ga iets guns doen. Lees een boek. Maar ik weet het. Het is de meerste. We dachten dat vorige jaar kerst was erger. Maar deze kerst is erger, dames en heren. En ja, ik ga het niet sugarcoaten. Oké, het is wat het is. Ik hou van jullie. Ik ga. Namaste.